Welkom bij Lodewijks Droomtuinen. We volgen Lodewijk Hoekstra, de groenste tuinman van Nederland, bij de makeover van een indrukwekkende tuin in het Gooi. Bij de aanleg van deze droomtuin maakt hij gebruik van innovatieve, natuurlijke en kwalitatief hoogwaardige materialen. Met deze 3D-schets als uitgangspunt is het team aan de slag gegaan en inmiddels is deze al voor een groot deel gerealiseerd. Vorige week werd gestart met het leggen van de graszoden, werden de laatste L-elementen geplaatst, is de jacuzzi op zijn plek gezet en vandaag worden de vaste planten en siergrassen geleverd. En dat zijn er een hele hoop. De laatste tegels worden afgemeten en gezaagd. Er wordt het laatste stukje van het terras gelegd. Dat is fijn, dan kunnen deze spullen weer weg, kunnen we planten gaan slepen. Dus het gaat lekker. Wil je meer inspiratie opdoen voor jouw eigen droomtuin? Volg dan onze socials. We zijn terug in de droomtuin in Naarden, waar vandaag de honingraadmatten op maat worden gemaakt en gelegd als basis voor het grindpad dat door de hele tuin zal gaan lopen. Zo, ik heb nog wat nieuwe honingraad voor je. Kijk, helemaal top. Gaat goed, hè? Ja, gaat lekker zo. Ja, wordt strak, man. Ja. Ja, en jullie zijn hier met hoeveel man? Wij zijn met z'n vijfjes. Vijf man, super. Ja. Ja, ook partner van NL Green Label, hè? Dus ja, op die manier met duurzaamheid bezig. Ja. Maar kan ik nog iets voor je doen? Of nog wat honingraad brengen misschien? Ja, wat honingraadmatten zou ideaal zijn. Dan kan ik gewoon weer verder met dichtleggen. Ga ik voor je regelen. Nou, wat een topwerk leveren die mannen. Ze hebben al behoorlijk wat vierkante meters honingraad erin liggen. Zo heet dat. Dat is eigenlijk de basis waar je dan je halfharding over kan leggen. In dit geval is het wit grind. Nee, niet spierwit. Want het is een heel klein beetje gemelangeerd. Er zitten wat verschillende kleurtjes erin. Maar dat geeft ook juist die mooie look. Hè. Aan de ene kant is het klassiek, maar omdat het wat kleiner is. Met dat kort en staal en die gebogen vormen erin. Wordt het toch weer een beetje moderner. En die honingraad is natuurlijk een perfecte sterke basis. Je veegt het grind erin, dat wordt opgesloten. En die honingraadjes, dat is een hele sterke structuur. Dat als je er overheen loopt, dat het gewoon blijft liggen. Dus in feite krijg je grind, dat komt een centimetertje boven je honingraad te liggen. En dan heb je eigenlijk een hele mooie stabiele basis om over te lopen. Maar ook om er met een rolstoel overheen te gaan. Want dat is wel iets waar we in deze tuin ook rekening mee moeten houden.